Ik. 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 Ami. Ik. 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 I. Ik. Ik. Wa. Ik. Ben. Ik. Ik. En ik steun de Black Jaguar Foundation. Wij van Fontes Bedrijfsmanagement, Educatie en Techniek, we hebben ongeveer 1800 studenten. In deze Brainport-regio zullen zij een belangrijke bijdrage gaan leveren aan de economische motor van deze regio. Maar we vinden het ook belangrijk om onze studenten voor te bereiden op andere waarden die belangrijk zijn voor de toekomst van deze regio en van onze samenleving. Dus daarom is het goed dat we tijdens de opleiding ook aandacht besteden aan waarden zoals duurzaamheid en waarden waar de Black Jaguar Foundation voor staat. Ik ben er trots op dat onze studenten nu met kerst deze foundation hebben geadopteerd om daar aandacht aan te besteden. En ik wil ook namens ons instituut de foundation heel veel succes wensen met het realiseren van haar doelstellingen en onze studenten succes wensen met het bij elkaar brengen van voldoende middelen om de foundation te steunen. Ik wil iedereen oproepen om steun bij te dragen en ik wens ze daar heel veel succes bij.